Mijn naam is Twan Wijnands, ik ben locatiedirecteur van VMBO Porta Mozana College. Nu nog in Gronsveld en vanaf het volgende schooljaar hier in Maastricht. We gaan jullie vandaag ons nieuwe gebouw laten zien. Je zult ontdekken dat het nog een versleten gebouw is, dat het nog een ouder gebouw is. We hopen toch dat je door middel van de film die we gaan laten zien een goede impressie krijgt van wat Porta Mozana kan met onderwijs, met zorg, met internationalisering, met groen, met sport, kortom met alles wat je wilt. En hopelijk is die indruk zo goed dat je naar ons toe komt. Zeer gedag vandaag. Nou, wij als school als Porta Mozana College vinden sport heel erg belangrijk. We hebben sport als speerpunt. Dat wil zeggen dat we heel veel aandacht besteden aan sport. Wat je op de achtergrond nu ziet is een reguliere gymnastiekles. We doen hier de Cooper-test, waarbij de leerlingen 12 minuten aan het lopen zijn. Daarnaast kennen we op onze school LO2. Dat wil zeggen gymnastiek als examenvak. Sinds een aantal jaren kunnen we dit de leerlingen aanbieden. En dan doen ze dus examen in gymnastiek. Nou, wat kunnen ze met LO2? Wanneer kiest een leerling voor LO2? Nou, als een leerling bijvoorbeeld naar het CIOS wil gaan, of een leerling wil naar de politie of naar het leger. Dus voor het mbo is het een best wel verstandige keuze als zo'n leerling dan LO2 kiest. Misschien wil ik sportleraar worden, want ik doe veel sport. Ik doe minstens 4 keer per week doe ik voetballen. Ja, ik denk al heel lang dat ik naar het CIOS wil. Dus ik denk dat ik dan wel een voorsprong heb. En ik voetbal veel en sport veel, dus ik vind het ook leuk. We zijn hier in het praktijklokaal van Sport, Dienstverlening en Veiligheid. Achter mij zijn studenten van SCV bezig met een vergadering over een meesterproef. De opleiding SCV duurt 2 jaar. Het zit dus in de bovenbouw van VMBO, van Porta VMBO. Het is gewoon heel belangrijk dat de leerlingen bepaalde vaardigheden of competenties aanleren. Dus wij werken vrijwel niet met boeken. Leerlingen doen in principe alles gewoon zelf. En zoals ik van de leerlingen begrijp is het een hele uitdagende opleiding. Kinderen kunnen met deze SCV-opleiding gigantisch veel. We merken dus ook de leerlingen die afgestudeerd zijn en die naar de ROC's toe gaan, dat de leerlingen allemaal een grote voorsprong hebben op het gebied van competenties. Onze leerlingen hebben al diverse grote projecten gedraaid, die kunnen organiseren. Zij kunnen op een gegeven moment ook vergaderen. De geluiden die we tot nu toe horen van de ROC's is dat onze SCV-leerlingen het erg goed doen. Ja, ik hou veel van de sport en zo. Ik heb ook voetbal als hobby. Ik kan sport, dienstverlening en veiligheid, dat is alle geuniformeerde beroepen en zo. Dus dat is politie en zo. Je kan sport, CIOS kan je naartoe, dat is een optie. Dus er zijn wel veel mogelijkheden met SCV. Ja, ik hou van sport. Ja. En ja, organiseren hoort er ook bij. Ik vind dat gewoon super. Ja, ik wil laten sportlerares worden.
We zijn een ontwerp maken voor een tuin aan te leggen bij Restaurant Magnifique in Maastricht. Ik heb thuis namelijk zelf een boerderij en vind het wel leuk om daar wat verder mee te gaan. Wat ben jij nu dan? Ik ben een paard aan borselen en een beetje verzorgen. Waarom doe je dat eigenlijk? Ja, omdat ik voor deze opleiding gekozen heb. Waarom heb je dit gedaan? Omdat ik het leuk vind om met paarden en dieren te werken en doen. Natuurlijk hopen wij, net als je ouders, dat je zonder zorgen het VMBO doorloopt. Maar mocht het nou zo zijn dat je problemen hebt, dan kom je bij ons terecht in de zorg. Het kan gebeuren dat je in situaties terechtkomt waar je niet om gevraagd hebt. Soms kom je hier als leerling binnen het VMBO met een bepaalde achterstand binnen. Dat noemen wij onze leerwegondersteunende leerlingen. Wij geven wat extra ondersteuning voor de vakken waar je wat achterstand in had. Bijvoorbeeld bij wiskunde, spellen, begrijpend lezen of bij een van de talen die je gaat krijgen. Ook daar zijn wij als zorgcoördinatoren voor verantwoordelijk. Wij zijn een van de vele leerlingen van Porta Mozana met dyslexie. We hebben ook een dyslexiepas gekregen waar veel mogelijkheden op staan om ons te helpen met dyslexie. Dit is de dyslexiepas. Bij de toetsen gaan we nu ook met een speciaal programma werken waarbij het lezen dan gemakkelijker gaat. GSA is Gay Straight Alliance, dat betekent homo's, hetero's gelijk. Dat is opgericht door ons omdat homoseksualiteit bespreekbaar moet worden op middelbare scholen. Wij doen dat ook gewoon omdat anderen gewoon zijn, of we moeten zijn hoe ze zijn. En wij zijn daarvoor om dat te steunen. We hebben al posteracties gehad, we hebben al een bijeenkomst gehad met andere middelbare scholen. Er was een musicalster aanwezig, Ron Link. En we hopen gewoon dat het een groot succes wordt. Deze foldertjes, Ralf, die kun je uitdelen bij de open dag, bij je standje. En ik hoop dat je die dag heel veel succes ermee hebt. Onze school doet aan internationalisering omdat wij het belangrijk vinden dat onze leerlingen verder kijken dan alleen maar binnen Nederland. Wij gaan naar Polen, daar hebben we een uitwisselingsproject. Dus Poolse leerlingen komen ook hier naartoe. Wij gaan naar Berlijn, we gaan naar Parijs, wij gaan naar Londen. Wij gaan in het kader van SDNV, omdat sport ook heel belangrijk is op school, gaan wij skiën. En we hebben een langdurig project in Sri Lanka waar onze leerlingen meehelpen om het bestaan daar een beetje beter te maken. En ook daar werken wij aan mee. Ik ben naar Polen geweest met de school. Ja, omdat ik de uitwisseling gewoon leuk vond en dat je dan met andere culturen te maken krijgt. En ik ben naar Sri Lanka geweest, naar Badagama. Heb een ontwikkelingswerk gedaan en ik denk, ja, kijk hoe de mensen het daar houden, kijk of je daar wat kunt betekenen voor de mensen. Ja, de kinderen. Die vond ik op straat liepen ze gewoon met van die kleren wat je zeg maar, van ons land krijgt. En als ze naar school gingen, liepen ze allemaal in een uniform. En ja, die zongen iedere morgen een volkslied. Ja, dat is heel anders dan bij ons. Ja, onze school vroeg kinderen om naar Berlijn te gaan. En ja, voor mij leek dat wel een leuke ervaring om daar naartoe te gaan. Dus. Wat vond je daar leuk aan? Ja, hoe we daar zijn. Ja, we zijn daar met de bus toe gaan. Allemaal DVD-beelden en zo. Dat was zo mooi. Daarom vond ik het leuk om daar naartoe te gaan. Ja, het werd allemaal heel goed georganiseerd en ja, u werd goed voorbereid. Ik ben op plaatsen geweest waar ik normaal niet naartoe zou gaan. Dus, ja. Jij ook? Ja. Ja, de apres-ski. Een apres-ski, ja. Dat was het leukste. Dat was echt mooi. Welkom op Porta Mozana College.